Goedemiddag, Harry. Hallo, goedemiddag. Ja, we hadden net al een kleine intro op jou gemaakt. Een man die wat altijd positief in het leven staat. Ja, ja. Meestal wel, ja. Ja, eigenlijk wel altijd, ja. Klopt. En Ja. hoe staat Harry in 2021 ervoor? Goed. Positief, ja. Ja, goed. Er zijn wat... we hopen allemaal dat we zo snel mogelijk weer normaal kunnen gaan doen, hè. Dus dat... maar goed, ik denk het komt ook wel weer goed. Ik bedoel, er zijn mensen die zeggen het komt nooit meer goed. Nou, volgens mij komt het wel weer goed. Het is tijd nodig. De vooruitzichten zijn in ieder geval heel positief. En ja, laten we hopen tot er wat optredens kunnen gebeuren in het jaar 2021. Met optredens. Laten we het hopen. Zo aan het einde van het jaar. Nou ja, ik hoop wel eerder, dus dat... de kleinschaligere optredens, hè? Dat gaat zeker goed komen. Die komen zeker goed. Ik doe op het moment nog optreden. Dus ik sta nog 1 of 2 keer per maand speel ik in een verpleeghuis. Bij somatische bewoners en dementerende bewoners. En daar geef ik huiskamerconcerten. Ik heb dat wel eens gedaan voor een grote groep, maar dat mag daar niet meer. Maar huiskamerconcerten voor 8 of 10 mensen, dat mag. En dat is hartstikke leuk om te doen. Daar speel ik zowel liedjes van Neil Young en Bob Dylan als Limburgstalige liedjes, als eigen liedjes. En dat is heel leuk. En ik hoop 20 februari Poppodium Vol. Daar sta ik in het voorprogramma van hoe heet het, Deaf Americans. Het is een coverband van Johnny Cash. En dat zijn 2 optredens die avond. En daar staan, ik geloof, 30 personen mogen dan binnen. Als het allemaal doorgaat dan, als het weer open is. Hè. Maar goed. Ja, laten we gaan duimen. Laten we in ieder geval hopen dat het gewoon snel meer kan. Hè? Dat zijn het kleinschalige optredens. In ieder geval om weer als artiest een ding te doen. Waarvoor je muziek maakt. Ja, voor mij is het... ik ben gelukkig niet afhankelijk van de muziek. Dat is niet mijn beroep, dat is mijn hobby. Dus dat scheelt een stuk. En, ik weet, ik zat vorig jaar... zat ik een week voor... toen zou ik spelen op Southern Blues Night in Heerlen. En ik weet dat ik toen de week van tevoren was ik toen te gast bij een programma van BIOS. Hoe heet het ook alweer? Ik kom even niet meer op de naam van het programma. En toen werd maandag al gezegd, het zou wel eens kunnen dat het zaterdag allemaal niet doorgaat, tot er een lockdown komt. En toen inderdaad, zaterdag zou het niet doorgaan. En de volgende Southern Blues Night in Heerlen, die is gepland in april weer. Maar ja, er zouden 1600 mensen komen, of 1400 mensen of zo. Nee. Dus ik ben bang dat dat nog wat vroeg is. Mm-hmm. Ja, als ze realistisch zijn... wel. Maar je hebt ook niet stilgezeten in de tussentijd. En ik vroeg me af... om welke gaat het? Gaat het om die gestreepte of om die blauwe blouse? Je nieuwe nou zeg. Slecht. Het gaat over een bonte blouse, ja. Nee, het gaat over de blouse, hè. Dat nummer heb ik toen extra geschreven voor het Southern Blues Night. Ik werd er gevraagd voor dat te spelen als busker. Dus op een van die gangen sta je dan te spelen. Of onder in de foyer. En toen had ik zoiets... Ik heb nog nooit een bluesnummer geschreven. Dus ik had dat moet ik eigenlijk wel gaan doen. En toen omdat ik nog nooit een bluesnummer had geschreven, had ik zoiets dan ga ik dus op zoek naar de blues. Mm-hmm. Nou, in dat liedje ben ik dus ook op zoek gegaan naar de blues. En uiteindelijk heb ik de blues ook gevonden in dat liedje. Dus, en daar heb ik een liedje over gemaakt. Ja, wij hebben hem inderdaad ook gevonden. En we hebben hem klaarstaan. Dus Harry, jouw moment om hem aan te kondigen. Nou ja, goed. Op zoek naar de blues. Hey, dankjewel en maak er een mooi jaar van. Dankjewel, Harry. Ga ik doen. Yo, hoi. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Ga niet naar de stad, zoek naar het kleur.
Lief ik even staan van wat ik toch doe. Bestuit mich op de maan, een busker te zingen. Zie komt de huren, klink echt niet rood. Ik blief zelf staan en spek in de pot. Maar ik moet door, ik ben op zoek. Maar ik moet door, ben op zoek naar de blues. Dan jog ik weer, trampel door de stad. Zo'n lang druk toch nog nooit gehad. Misschien loop ik wel door, nooit Jens bij René. Chic om te komen, modern en vlot. Ik koop me geen giletje spek, ook zie de pot. Dan kiek ik weer, het is echt waar. Dan kiek ik weer, daar hing ze klaar. Boin van kleur, fijn van stof, precies op maat, ja alles klopt. Die zoek toch is gedaan, ik ken naar huis. Mijn zoektocht is geslaagd, ik heb wat ik zocht, ik vond de blues. Ze staan niet hier, maak muziek, ze laat je horen blues, de koninkerie. Zit goed in mijn vel en vul mich toe. Zit goed in mijn vel en speel de blues. Zit goed in mijn vel en speel de blues. Check ook onze Facebook. Facebook.com/roespopshow met OE en SJ.